Dierenfrost, gelegen in Herk-de-Stad, gesticht in 1988. We zijn gespecialiseerd in diepgevroren fruit, voornamelijk rood fruit, aardbeien, frambozen, bramen en dergelijke meer. We hebben 2 sites in het buitenland, eentje in Marokko, waar de helft van onze volume geproduceerd wordt, voornamelijk aardbeien, en een andere site in Servië, waar de andere soorten rood fruit, zoals kersen, frambozen, bramen worden geproduceerd. We zijn actief in 3 segmenten, in retail, de supermarkten waar ons fruit ligt, in de foodservice, dan denken we aan bakkerijen, dan denken we aan koks en dergelijke meer. En de derde is de industrie, vruchtenpreparaten voor yoghurts en dergelijke meer. 95% van ons fruit wordt geïmporteerd en 85% van ons fruit wordt geëxporteerd. Export denken we in het verleden voornamelijk aan Europa. 85% is binnen de Europese Unie terug geëxporteerd. De laatste 2 jaren vinden we daar een meer verzadigde markt en zijn we ook een beetje verder gaan kijken. En ondertussen zijn we actief in 50 landen. We proberen de hele supply chain te controleren. Dat wil zeggen dat wij onze eigen boerderijen in Marokko hebben, dat we onze eigen producenten in Servië hebben. Dus dat we eigenlijk van het veld tot de eindklant de volledige controle willen behouden. Dat maakt ons ook heel erg flexibel naar export toe. Voor de US bijvoorbeeld kunnen we onze producten gaan produceren op vraag van de verschillende landen of voor de Chinese markt en dergelijke meer. Wat ons ook achteraf naar de verschillende exportbestemmingen veel toegankelijker maakt.